Ja, het is mensenreddend, ja, absoluut. Want met een paar van dit soort systemen kun je een gemiddeld vluchtelingenkamp van drinkwater voorzien. In de Hoorn van Afrika wordt het 10 miljoen mensen met drieën door een hongersnood. In 60 jaar had het nog net zo droeg geweest in landen als Kenia, Somalië en Ethiopië. Er is groot verlet van skien drinkwater. Daarom is aan Wiemoenen, die treinwettermeidje kent van lucht, onbeen onhelporganisaties. Dan is uiteindelijk de reactie ja, fantastisch, hartstikke mooi, prachtig systeem. Je hebt verder niks nodig, het maakt water uit lucht. Maar we willen eerst zien dat er een aantal draaien voordat we van die dingen gaan gebruiken. Het doel is om volgend jaar wel een tal van deze zogenaamde rainmakers naar Afrika te brengen. Deze testmoenen bij Ljouwert begint over een paar weken te draaien en helpt dan dijs 8000 liter water uit de lucht. Het is eigenlijk een hele grote koelkast die door de wind wordt aangedreven. Bovenin het systeem achter de bladen zitten de compressoren. Dat is het apparaat wat je vaak in je koelkast hoort brommen. En onderin die twee grote kasten naast de mast, dat zijn eigenlijk de grote koelers. Daarmee koelen we de lucht af. En als we lucht afkoelen, dan begint het te regenen. Dat is een natuurlijk proces. Als de lucht kouder wordt, dan komt het water eruit zetten. En dat gebeurt hier. In Nederland hoeft de natuur net hopen te worden. Er valt genoeg rein. Maar in Azië en Afrika is de belangstelling groot voor de Friese rijnmoenen. Want in bepaalde landen is het altijd droog en warm. Warme lucht kan meer water dan bevatten dan koude lucht. Met andere woorden, hoe heter hoe beter voor ons. Want het is dan relatief wel droog, maar er zit ook veel meer water in de lucht als het heel warm is. En we gaan dat eerste systeem nu ook in Koeweit neerzetten om te laten zien dat we daar toch relevante hoeveelheden water uit de lucht kunnen halen. En als dat eerste systeem dat heeft gedemonstreerd voor de Koeweitse overheid, gaan er een aantal anderen achteraan. Na Koeweit komt de productie pas echt op gang. Er binnen intussen al 100 van deze speciale moenen besteld. Van haast 2 ton het stuk.